Er moet een centrale opening van het Frieske Wettersportseizoen komen. Nou houden de verschillende wettersportdorpen nog te volle feest om haar eigen openingsfestiviteiten op verschillende data. Anita van der Skaaf van Beleef Friesland is benauwd dat daar toch bij de toeristen een versnipperde beeld van alle recreatiemogelijkheden in Friesland ontstaat. De provinciale opstapdag joert zo Neves van der Skaaf een voorbeeldfunctie voor het nieuwe initiatief wijzen kunnen. Nou, wij willen eigenlijk de start van het toeristisch seizoen wel wat beter markeren. Want eigenlijk in april gaan overal de dwarren en de loeken weer riepen. Dus wij hebben samen met Varen in Friesland, dat is een collectief van 150 watersportbedrijven, hebben wij op 6 locaties een opstapdag. En het doel is eigenlijk om mensen die het net ondervinding hebben met de watersport, om die eens een keer ontvaren te krijgen. En ik had gezegd, ik heb wel een ondervinding met de watersport, maar ik wil eens wat anders proberen. Nou, dan is dit de dag om even naar Friesland te komen. Als er een soort vlecht op een kooi is, dan is dit iets wat uitgroeien met aan een traditie. Ja, het zou heel mooi zijn dat wij de start van het toeristisch seizoen collectief doen. Dus niet alleen nog watersport, maar ook orenaccommodaties zoals bungalows en kamperen. Dus je zoen eigenlijk sinds maand april we de kennismakingsmaanden met Friesland. Ja, om mensen eigenlijk gewoon van de eerste keer over de streep te halen om naar Friesland te gaan.